Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een 22-jarige vrouw is gisteren gewond geraakt in Punda. Dat gebeurde naar aanleiding van een explosie in de Columbusstraat. Naar alle waarschijnlijkheid is de explosie veroorzaakt door een gasbom. Als gevolg daarvan liep de vrouw ernstige brandwonden op. De Extra schrijft vandaag dat haar toestand zorgelijk is. Ze is naar het ziekenhuis gebracht. De brandweer onderzoekt de oorzaak van de explosie. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft een waarschuwing uitgegeven voor het piramidespel eFlor. eFlor biedt mensen kansen aan om op een zogenaamd legale manier snel geld te verdienen. De Centrale Bank benadrukt dat het geen legale manier is om via een piramidespel geld te verdienen. eFlor was eerst lang populair in Aruba, maar is overgewaaid naar Curaçao. De Centrale Bank noemt het een frauduleus investeringssysteem waarbij het voordeel vrijwel uitsluitend voortkomt uit het werven van nieuwe deelnemers. Het doet zich voor als een legale manier om snel geld te verdienen, maar is het uiteindelijk niet, aldus de Centrale Bank. De familie Greenstein uit Curaçao staat al langere tijd terecht in de zaak Symbol. Dat gaat over het witwassen van in totaal ruim $322 miljoen. In de Nederlandse gemeente Zwolle wordt de zaak momenteel gehouden, maar het Openbaar Ministerie heeft bepaald dat de vader van het gezin, Nachman Greenstein, inmiddels 87 jaar, niet langer als verdachte kan worden beschouwd. Vanwege zijn hoge leeftijd kan hij de zaak niet meer bevatten, aldus het Openbaar Ministerie. Er moet een uitgebreid onderzoek komen naar psychologen op Curaçao. De Extra schrijft vandaag dat sommige van hen werkzaam zijn als psycholoog zonder de juiste papieren te hebben. Volgens de krant zijn er verschillende psychologen die zich daar schuldig aan maken en zouden veel mensen er al van op de hoogte zijn, maar wordt er niks aan gedaan. Deze zogenaamde pseudopsychologen zijn gewoon werkzaam en zijn ook niet zichtbaar voor de bevolking dat ze niet de juiste papieren hebben. De ombudsman van Curaçao heeft een enquête gehouden. Deelnemers aan de enquête konden laten weten wat ze vinden van de diensten zoals die worden geleverd door verschillende overheidsdiensten. Daarbij kwam bijvoorbeeld de politie en de voogdijraad niet goed uit de verf. Te weinig service en ook niet genoeg dienstverlening, aldus de deelnemers. Andere organisaties zoals Crunchy en de ontvanger zijn daarentegen zeer positief ontvangen door de deelnemers. Er wordt geluisterd naar de mensen, ze worden met respect behandeld en ze zijn goed bereikbaar. Prinses Beatrix komt op woensdag 28 november aan op Bonaire. Op zaterdag 1 december gaat ze weer weg. Ze bezoekt op Bonaire onder meer het Nationaal Park Washington Slagbaai. Ook gaat ze langs bij een school en bij een cultureel complex. Gisteren werden de verkiezingen voor de midterms in Amerika gehouden. Democraten heroveren het Huis van Afgevaardigden, terwijl de Republikeinen hun meerderheid in de Senaat verstevigen. In het Huis van Afgevaardigden moesten alle 435 zetels worden herverdeeld. Voor de verkiezingen hadden de Republikeinen er 240 en de Democraten 195. Uiteindelijk hebben de Democraten voldoende zetels gewonnen om de volgende jaren het Huis van Afgevaardigden te domineren. In de Senaat stonden maar 35 van de 100 beschikbare zetels open. Uiteindelijk hebben de Republikeinen nog steeds een meerderheid in de Senaat. President Donald Trump is tevreden over de uitslag. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.